Kook 200 gram tamarindepulp in 200 milliliter water. Goed de pulp van de pitten losweken. Wanneer het uitdroogt, voeg toe 100 milliliter water. Wanneer alle pulp los is, vuur uitdoen. Zeef pulp en laat saus afkoelen. 100 milliliter water bijdoen door de zeef. Gooi pulp en pitten weg. 1 kleine theelepel komijnzaad fijn malen in de vijzel. Voeg deze toe bij de saus. Halve kleine theelepel gemberpoeder. Halve kleine theelepel chilipoeder. Een kleine theelepel chaat masala. Mix alles. Eén eetlepel bruine rietsuiker. Halve kleine theelepel mineraalzout. Breng 1 minuut aan de kook. Laat afkoelen, doe daarna afgedekt in de koelkast. Beste mensen, het is in de coronatijd normaal als u tegen muren of planten praat. U hoeft ons pas te bellen als u antwoord krijgt.